Ik moet heel eerlijk zijn, mijn stem is een beetje voort. Dat jij me misschien wel een beetje. Ik ben een beetje heers, maar zullen we gewoon een muziekje? En je lekker grien te eten? 1, 2, plunks. Had er toch echt wel wat van Ildo, hè, maar dit ballenkapje. Ben je er klaar voor, jongens? Van de zin in? Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben Joet op basisschool De Hoekstien in Dokkum. In Dokkum. En jongens, ik ga Kretel even wat fruit uitdeeld. En wat voor fruit ga je maar hier op tafel? Rob eens even, wat gaan we Kom! Van alles wat. Hey, nou hier ik je hem verteld dat ik een vers kan maken hier fruit, hè? Ik moet heel eerlijk zijn, mijn stem is een beetje voort. Dat jij me misschien wel een beetje. Ik ben een beetje heers, maar zullen we gewoon een muziekje? Ja, zullen we vers van je jongen? Ik ben ik zucht op iedere dag, alle dagen op de nij. Elke dag 12 stikken fruit, en wil ik top weer bij. Vingers haast aan het plafond daar. Beetje eten. Ken ik net. Heel iets. Heel iets. Oké. Nou, en dan die jumping jacks zijn natuurlijk, hè? Hey jongens, hartstikke bedankt dat ik je bij hem wezen mocht. Ik hoop dat je al je lekker van je fruitsmikkelingen in. En je lekker grien te eten. En sporten. Als je nog hartstikke op. Ik maak Goed zo, er jongen. appelsap van. Appelsap. Goed idee. Hey jongens, en dan zei ik altijd. Want een nieuwe chitsvlog. Hey hoi! Nou jongens, dat wie basisschool De Hoekstien in Dokkum. Ik baal wel een beetje dat mijn stem nogal kraakt. Verdorie. Ik viel me verder net ziek. Ik ga geen corona jongens, ik ga test, maar dat is net. Ik ga gewoon een beetje een scorre stem. Ja, dat vind ik dan wel jammer, maar het wie voor de rest een hele leuke klas. Ik mocht weer fruit uitdelen. We gaan weer even sparten over fruit en groenten en wat al je zoen is. Ik zal op naar Beppe Klaasje om een bak koffie en bij de Lietse bandjes in. En vanmiddag nog wat heel leuks. Want zaken is Kreklin Jidje West. En toen hij eigenlijk echt zijn vriendin bent op Jidje, maar hij hier echt wel een jongensfeestje. En toen zei hij van, nou, dan wil ik wel graag wat oors met Bente dan. Dus wij zullen vanmiddag naar de bioscoop. Dus Saak en Bente en Jaren en ik en Ekmai, dan gaan we naar de bioscoop, naar de Minions. Dus daar gaan we vanmiddag in. Dus weer al je leuks op de planning, Joet. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En dan neem ik je Joet bij en je mist dan heel dan niks. Lekker bakje koffie en Ildo is zo'n kleurje. Dank u wel. Wat zit er op de achterkant van het papier? Hey? Wat is dat? Let maar eens zien. Wat zie je erop? Oh, een aap bij een bril. Een aap bij een bril. En Lois is zo aan het knippen en het plakken. En wat hast u bij Famke? Oh, koffie. Maak ik nog een beetje koffie? Min eens op. Oh, dank u wel. Lekker. Dit is een hele lange tas. Nom nom. Heerlijke koffie hast u. Hast u een vliegenmaker? Ja. Wauw. Let eens zien. Is het met vliegen? Vliegen. Waar sta je stappen? Maar het is heel erg draven, hé. Oh, wauw. Ja, een echte vlieger, ik zeg het. Hij zal het zelf maken. Ja. Wat een goed idee. Hé, waar vindt alles dan naar mij? De toverstok mij. Dan heb je een koosje. Oh, je bent op vakantie, wat leuk. We staan op vakantie. Ik ben in Kroatië. Nee, ik wil op een drakenjaren. Oh, Gran Canaria. Wat leuk. Oh. Ildo is er al. Ildo is al in Gran Canaria. Nou, goeie vakantie, vrouwje. Ik zie je wat even los. Is dit het zwembad? Nee, Oh. dus tada! Tada! En zwembakken! Zwemmen, zwemmen. Oh, Lois is al aan het zwemmen. Ja, ik ga zwemmen. Ja, dat weet ik. Spring maar in het zwembad, Ildo. Spring erin. In het water. Oh, net op Lois. Oh, ik heb er wel in te springen, kind. Ja, om te springen. Oh, is dat een goed idee? Oh, neus tegen, ja. Hoppatee. Oh, geweldig. Oh nee! Oh, ik eet zo'n Check, neus geticht. Oh, applaus. Ja!
Ja, dan helpt mij die even als het goed vies. Ja, dat is leuk dan. Voorzichtig, hè. Als we zonnebrand op die Famke? Nee. Oh, zal ik even zonnebrand pakken? Ik ga wel een flesje zonnebrand. Even zonnebrand op, ja? Oh, is verbaasd. Zo. Goed smarren. Oh, dus die is er al weg. Ja. 1, 2. Plunks. Oh. Nou, dit wordt leuk, Beppe, jongens. Mooi met toch? Ja, even insmarren, Hildo. Hildo, ik zonnebrand? Tja, goed insmarren. Lekker zwemmen vooral, lekker zonnebaden. Hildo, wat voorzichtig, meid, hè? Oh. Wat dit nou? Ja, weg ermee. Dit is net alleen nog doen, hè? Wat wil je die beet halen? Liet ze door, ook? Ja, ben met de neus dicht. 1, 2. Spring. Oh, goed zo. Zonnebaden. Ja, doe maar eens het zonnebaden. Oh, mijn best. Hallo? Kroep toen samen onder mijn tro. Hallo? Koekoek. Oh, de kroep stek onder mijn tro. Maar zeg hallo, koekoek. Tja, maar die... Oh, hoe is dit geschopt? Tja, op een bank. Iedere keer op een bank zonnebaden. De lauwtje. Zo, nou, dat was hartstikke gezellig. Maar er moet natuurlijk echt weer wat gebeuren. Ik zal even op de computer wel hele leuke dingen doen. Ik laat je hem zo wel even zien. Voor een nieuwe clip, Rapgrut. Hey Jiske. Hey gouden hondje. Hey vriend. Bij die knuffel. Pak hem eens. Pak hem eens vast. Ja, toe pak hem. Pak hem. Pak hem. Pak hem dan. Oh ja, pak hem dan. Oh, goed zo. Oh ja, kom hier nu. Kom hier nu. Ah, ja. Waar best? Waar best? Oh, oh. Kom eens hier. Maar eens zitten. Zitten. Goed zo. Oh, wat bist u een brave hoen. Zeg eens even wat lekkers van die haar, jongen. Maar eens toe eens even zien wat ik ga. Maar eens op die kleed. Kun je ook op die kleed gaan? Kleed? Op het kleed. En voorzichtig. Lekker eten, schat. Nou, en zoals ik je hem correct al vertelde, ik zal even naar de slag, even naar het werk. Maar deze keer wel heel leuk werk. Want mijn kwarten gaan we de videoclip opnemen van onder oren het versje Rapgrut. Dat versje gaat over zaken, dat is zo snel, zo rap grut wordt. En een versje over zwemdiploma A. Maar van Rapgrut, dus het eerste versje waar ik het toe hier, wonen we eigenlijk in de clip al je beelden zien laten van als zaken nog een baby is en dat er steeds grutter wordt. Dus ik maak toch al de foto's en filmpjes in. Nou, hoe leuk is dat? Dus ik zal je hem even een paar zien laten. Ik had zelf nog net al je bezien. Dus ik zeg wel dat het echt net op leeftijd stiert. Dus het gaat wat er ook wel heen. Maar dat maakt het niks uit. Ik zeg even zien. Een van de eerste filmpjes weet ik wel toevallig is deze. Een mini-zaken. Nou ja, en dan is het doel is maar dat ik het versje jong en dat stond dan achter me op al je televisies oude beelden en foto's van zakensjuist. Onder oren. Dit is ze misschien wel. Ach jong, dat ze dan zoiets is binnen, hè? Hoi. Had er toch echt wel wat van Ildo, hè, maar dit ballenkapje. Dit wie nog mijn macho. Ik een bokser. Dat is net Jiske dus, dit is Jiske. En na Jiske kregen we boeken. Nee, van Jiske gingen we boeken. En van boeken gingen we dus macho. Macho wil heel oud. Toen de zaken geboren werden. Ach, maar station. Nou, dit is toch maar. Draaien. Ik denk dat dit jaar is, denk ik. Ja, ik zie er. Ja, dat is jaren. Ik nog vet mini. Dus dat is schattig. Dus wat hebben we nog meer? Ja, red er het op? Ja, hoppatee. Ah, shit dan. Ik vind zaken toch zo leer. Nou, dat is nou ik wel eens wat was. Meestal wat trouwens, ja. Ik kan het goed vinden dit waar, maar zaken met een koekje. Je kan al wel zien dat er het is, hè? Die brune eetjes. Iets doorrakje, hoor. Maar, nevens Ildo volg je best nog wat aan. Ildo is echt een boefje. Maar zaken kon er ook wat van. Donsje, Majara. Springen.
Oh, beetje moesiden. Mag je moesiden horen? Je kon best wel betiert rennen. Maar ja, nog een hele maand, zie je een maand kon heel rennen. Dus dat is best wel betiert. Zo'n mini-meestje. Dat is de raceauto, zaak. Een raceauto. Zaak, dat is de raceauto. Tje dan, baaskeer. Nou, toch wel wat van Ilda, vind je hem net? Die ballenwankjes. Ballenvingertjes. Ja, ik denk dat er hier het 10 maand is of zo. Hé, daar heb je Gringo ook al. In de auto. Nou ja, ze kijkt nog 10 en 10 terug in vanzelf. Want echt weer safvolle filmpjes voor, hè? Ik zei, als je nog wat leuks vindt. Het is al schattig en leuk natuurlijk. Oh, op klompen. Dan winnen we de ombouw nog net. Weer een oude hakje nog. Oeh, lekker patatje zitten. Nom nom nom. Wintersport. Een donsje. Wat hebben we hier bedaan? Oh ja, hier wil altijd oorlog wel graag op en aan. Hier is alweer wat gruttertjes. Ik zei, shit, want hier had ik ergens er lang hier. Want van Redbad, je had mij spelen in het theaterstuk over Redbad. Hier er lang hier. Dus even zien ik dat vind ik. Dit is echt wel grappig. Krijgt heel daar, joh. Maar... Zelfde stem als Hilda, dat is toch grappig? Geel. Green. Blauw. Beers. Roos. Red. Nee. Zeg maar dood, Peppa. Lidsmandje. Ja, zeg maar doei. Ja, Peppa maar tutje. En mijn paker hij vanzelf. Paker hij dat het nou nog altijd mijn oren liet. Maar mijn zaak ik altijd al piano spelen. Orgel spelen, mag ik zeggen. Doosje. Ik vind die band echt geweldig om de paker heen te. Is echt mooi. Zal leven paken. Altijd tiert. Altijd even spelen en muziek meidje. Het zit toch in de familie, jongens, muziek. Ze is toch vast? Maar wat doe je daar eigenlijk boven op die trap? Tja, hier is er maar lang hier. Dit wie op het decor van Redbad. Oh. Zwemmen. Hoppatee, dit is hem. Had er een stukje in. Zo lang hier in de toen. Dat is best wel grappig. Heb je een knoet zien of net? Ja, er een knoet zien hier. Ja, dat is nog wat eerder. Bij Daisy. Daisy, dat is weer het zusje van Diesel. Weer echt een heel makkelijk hoedje. Koest alles met aan. Oh, dit is echt zo schattig. Voor de eerste keer in de trein. Maar met het kapkusje. Vol verbazing. Beetje spannend. Is het leuk? Ik het heel snel. En ik denk toch wel dat deze mijn favoriet is. Je kan al wel haast verwachten wat er gebeurt. Maar check dit. Oh, zo mooi. En natuurlijk lekker donsje te jaren. Doen we nog steeds. Altijd leuk. Wat is het super leuk om weer rond te zien, die band. En dan denk ik inderdaad, wat wil die band als rap grut. Ik heb zo naar mijn oren trokken en ik sluit aan nog even mijn laatste foto van zijn Redbad kapsel. Vind ik zelf toch wel heel vet. Zie je dan? Echt een vlechtering. Zo stiert er dan op de bühne. Echt super cool. En ik weet nog wel, want hij weer gewoon een figurant. Maar ik weet nog wel, mij de generalen, dan weer een mooi vaar rond, vechtje met zo'n iets houten zwaardje. En toen in één keer hier de Sassi nog, dus smiet er zijn zwaardels. En dan ronde de tribune op, dus echt tussen de meesten.
Ik ga naar Beppe. En die meesten moesten al je sabot geniezen. Nou ja, zuster van die zal iets mandje. Ik ga naar Beppe. Nou, toen dat weer zien One Minute of Fame die keer. En de andere keer spelen er eigenlijk de eerste scène maar. En dan ga je er op bed. Anders werd het vast te laat. Je weet er echt nog een mini-mandje. Ik denk, ja, 2 zei iets. Dus dat is wel heel leuk. Dus ja, ik zal het al hier even skiften, uploaden. En dan kan dat al hier samen maken worden dat het verwerken worden kan in de clip van Rap Grut. En die opnames binnen oes van 3 of 4 weken. En dan neem ik hem natuurlijk weer mee naar de studio. Ik had er super volle zin in. 2 clips, 2 dagen draaien. Eén dag ben ik dan echt puur alleen nog. Dat is mijn Rap Grut. En alleen nog in de laatste scène doet Zaken nog even mee. En zwemdiploma A, dat doe ik together met Zaken, Roelof Jan en Jara. Die wordt echt wel dus de hele dag bij de band. Dus dat wordt echt wel een hele fleurige clip weer. En Rap Grut echt wat serieuzere clip. Echt een beetje, ja, dat mijn mama had dan wel eens even gegoogeld omdat ze zo gauw grut worden. En alles had iets moois natuurlijk. Had ze heel iets binnen, dat ze heel grut binnen. Maar ja, het gaat zo snel, het gaat zo rap. Ik zal aan het werk van de middag komen Bente en Jara en Zaken hier en geven mij juist fjouweren naar de bios, naar de Minions. Nou, Jara, Zaken en Bente met thuis en we gaan visite. Famke is op visite. Dat is toch een mooie ketting, wat zit er aan? Een lolly. Oh, nom, nom, nom. En Lois is op visite. Hoi Lois. En nou had ik jet dat Bente nog een cadeautje heeft van Zaken op hier. Zullen we dat eens even doen? Nou, pak eens even. Oh, ik ben wel nieuwsgierig, jongens. Wat zou erin zitten? Eerst de dobbelbus. Tje, cadeautjes van, wat is het zien? Oh, een coole ballon. Zie je zo in die backpack? Oh ja. Oh, vet. Wauw. En als je aan de achterkant zit, dan kun je zien wat heel je kan doen. Visje hier. Ik ga... Loopt als een echte raptor. Zijn ogen lijken net echt. Snelle klauwbewegingen. Kan echt bijten. Oh nee. Oh nee. Dank je, was zij dan, hè? Dank je wel. Wat leef bent, hè? Goed u het zacht. Ik zit hier. Doe ze daar, ja. Nog een ballons. Oh, nog 2 ballonnen. Oh, dit is een beetje opladen. Cool pakpapier, hé. Ik denk dat het komt van dat iemand heeft Stappen. Minion! Oh, die wordt daar mooi naar de bios. Oh, geweldig. Nog een Minion! Oh. Nou, super bedankt, zei ze dan, hè? Waar gaat dan heen naar binnen? Ja, we gaan naar de Minions films, hè? Oh, ik denk dat we... Allemaal magisch bent, hè? Wat een verwennerij. Ik denk dat we het... Ja, nou zit er nog wat in. Nou, Zaken, best u zo lief? En. Oh, nom, nom, nom. Lekker, lekker. Maar mij is ook waar. Zaken. Hip, hip, hooray. Love you. Van Bente. Voor Zaken. Gefeliciteerd met je verjaardag. Wauw. Had je het helemaal zelf schreeuwen, Bente? Want kies toen netjes schreeuwen. Hoera. Van Bente. Dus als nijmaker van de knuffel, al net. Wat je jaren? Precies echt. Cool. Zie maar, is de chillo is. Oh, Among Us. Die knuffel hast u ook nog. Ja, ik. Dan hast u nou van beide knuffels die je hast ik een tekening. Die kan wel naast in bed hingen, je beide. Precies die knuffel had hij ook. Cool. Is een mooi teken hier bent. Dankjewel, Bente. Er zit een knopje aan de andere kant. Oh, daar gaat er al. Oh! Ik had het meteen al, ja. Dit is wel snel. Dit is heel snel, mijn bietje. Ik kan het. Wil dat zeggen? Nee, totaal niet. Gelukkig maar. Kijk dat bompje. Ik vind dit is de huisdino. Ja. Chillo is, wat zit een dino? Dino. Een baby dino. Oh, wie had mijn huisdier? Een dino. De dobbet. Super cool. Oh. En we binnen in Drachten bij de bios. Ja, de mango's mij want. Dat is de mango's, ja. Wat voor knuffel hast u mij, Zaken? Ik ben wel nieuwsgierig.
Misschien dat is die. Hey, wat is je zaken? Ja, dat is hem. Ja. Dus hoe heet is ze? De opkomst van een superschurk. Ja, dat is hoe Gru. Hoe Gru superschurk werd. Begin jongens, ga naar binnen. En Famkes. Jongen en Famkes. Oh, daar ben ik me Yes, go. Ga maar eerst even vertellen. Hier is extra. Online tickets, ja, dat kunnen we doen. Oh, je mijn eigen ticketje? Zit mijn naam erop? Nee, dat niet. Nou man, even lekker spelen, denk ik. Even zien wat we gaan worden. Ja, man, dat is het deel. Ben je er klaar voor, jongens? Van de Cindy? Ja, man, dat is het deel. En dan is een beetje dubbel klap. Oh, die zit op mijn plak. Oh nee, ik zit daar, hè? En mijn drinken lijkt daar. Ik zal bij hem komen. Ja, Nou jongens, heel volle willen bij de film. Wie zit achter je? Maar het spannend dat ik zullen maar. Ja, daar gaat ie. Nou, we gaan even pauze gewoon en we gaan terug naar ronde 2. Dat is een verkeerde zaal hier, jongens. Wat hebben we hier gewoon? Dan maak ik eerst van. Kom maar, gaan we naar onze eigen zaal, jongens. Nee, maar het begint al lang. Ja, maar- Ik denk dat ik mag plassen. Nou, gaan we nog in. Kunnen we naar de wc? Ik wacht zo op die. Kom maar, jongens. Kijk nou wat lekkers filmen. Lolly. Lolly. En die, jongens. Coole muziek erbij. Get what you need. Woe. Oh yeah. Kom jongens. Minion is net zo. Nou, wat vonden we ervan, jongens? Leuk. Wat wie het leukste uit de film? Alles. Wat vond je het grappigste? Grappig. Alles. Ik vond het liedje Babypiekje. Ja, ik vond dat de ene minion aan de trein vestie en de andere minion die loopt dus zijn broek eruit. Ja, toen in een bleke concert. Dat weer wel grappig. Hey jongens, we gaan weer een hele leuke dag hoor. Van de morgen ben ik naar basisschool de Hoekstien in Dokkum West met de Chitslag Fruittour. Van de middag had Zaken nog een mooi cadeautje van Ben te krijgen. Een dino en een coole knuffel. Het is hier Shaggy. En we binnen naar de Bios West, naar de Minions. Ik zou zeggen, vond het een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chillen te downloaden voor op die tablet als telefoon. Zeg je dan? En naar de chatvlog. Hey! Hey!